Nee, jij bent 6. Kom maar, Vera. Daar heb ik een camera van je. Kom op, Ben. Ik ga niet hoor. Nou, dat kan het allemaal niet. Heel grappig. Ja, daar moet een camera. Je eindigt goed erop. Ja. Nou, ik zou gewoon echt met naar links en dan... Voordat ze zeggen. Links, ja. Oh nee, iets zwart over je man. Oh nee, echt serieus. Als je daar naar links ziet, moet je terughouden. Zeer zeker. Ik volg hem niet echt. Ik ben helemaal niet bekend. Dat is net zo leuk als school vorige. Ik kan me alles bijmaken. Wat heb ik nou weer gedaan? Ja, ik ben het ook. Maar ik heb wel gewoon... Wat? Jij hebt er net, breng het even naar huis. Kom, ik weet helemaal niet waar ik mijn Ik verjaardag. Links. Links zo. Links en dan rechts. Je moet eerst als je fiets kopen. Ik vind het al lekker vast. Nou. Links. Karel, je moet 8,5 volgen. Kom. Jullie kunnen echt wel gaan fietsen, want dit is echt wel even. Voordat ik hem niet zie. Ga dan lopen. Hey, jullie brengen meer, hè? Stop, het is jouw shirt. Rick. Ja, linkerbeen erop. Stop, het is jouw shirt. Gewoon lopen. Ja, of ik ga op die fiets en dan ga je achterop. Dat kan ook. En dan laten we die fiets, deze fiets. Nou, dat lijkt me nou een heel goed plan. Ja, dat kan ook. Ja. Ja, wil je deze fiets hier laten staan? Ja, Deze fiets van je moeder? Ja, er staat er nog maar hout slot op. Ja, maar ik denk dat als je maar niet even... Weet je, probeer het dan Het eens. is beter denk ik als je zelf moet fietsen. Nee. Toch. Ben, probeer het eens. Doe niet zo flauw, probeer het Nee, eens. echt serieus. Maar Ben. Bij mij achterop is ook niet handig. Dat is stom. Eén keer opvallen is genoeg. Oh, wat een grap is. Ik ga al lopen. Kom, Wimmy. Kom op, Je Ben. hebt het leuks gedaan vanavond. Wimmy, ik denk aan dat doet mijn kindje niet. Dat doet mijn kindje niet. En ik heb een kurk. Kom op, Ben. Nou, even 2 jointjes op, kom op. Ben, je kan toch nog wel fietsen met 2 jointjes? Ja. Zie je? Ja, dat is ook een En ik ben er wel weer We gaan hier wel komen. Waar is heen? Kom je mee of niet? Nee, ik was niet. Hij krijgt een bed. Goed, bijna.